kan hem ook zo naar boven sjouwen als je dat wil, maar... Jij gaat helemaal niks naar boven sjouwen, kok. De hele fietstocht zit hij tegen mij aan te kletsen van... breng je mijn koffer naar boven? En dan is het zover, dan gaat hij naar boven. Welkom bij Simmer in Friesland. Wij doeken weer in de recreatie. De vrouw van Bert en Brochje om precies te wijzen. Maar we fietsen ook. Met fjouwer toeristen uit het westen van het land fietsen we stikkie van de Alversterdenroute. Dat wordt helemaal elektronisch buggelaar, dat leden we zien. We komen in Hielpen, treffen alleraardigste mensen en we zorgen vanzelf wat er nou in mijn tak zit in die Bert en Brochjes. We helpen ik even mooi met de bagage, want daar ben ik naar de broer voor. Kwart zijn, daar ben we weer. Simmer in Friesland. Nou, Alversterden fietsen, dat is een genot, kan ik je vertellen, op zo'n heerlijke elektrische fiets. Wat heb ik een makkie? Dit is Kobi. Jij hebt geen elektrische fiets, Kobi? Nee, ik vind me eigen nog niet aan een elektrische fiets toe. Oh. Want ik heb deze 2 maanden geleden gekocht en die bevalt me prima. Waar komen jullie vandaan? Ik kom zelf uit het Westland, uit Honselersdijk. Ja? En dat is tussen Den Haag en Delft en Hoek van Holland in. Zuid-Hollanders dus. Ja, glastuinbouwgebied. Glastuinbouw. Hebben jullie ook gewerkt in een glastuinbouw? Nee. Wie fietsen er eigenlijk achter ons? Vertel me even. Dat is mijn broer Leo met zijn vrouw Truus. Ja? En mijn schoonzusje Kok. Ah, jullie zijn lekker met z'n vieren op vakantie in Friesland. Ja, een lekkere fietsvakantie. Vinden jullie leuk fietsen? Ja. Fietsvakanties? Ja. En jullie fietsen de Elfstedentocht? We fietsen de Elfstedentocht. En dat is alle dag ongeveer 60 kilometer. Zo, goeiedag zeg. En ja, dat is een mooi stukje. Ja, dat is een mooi stuk. Hoe kom je erbij eigenlijk om dat te doen? Nou, ja, wij fietsen graag. We hebben het al een paar jaar hebben we gefietst. En vorig jaar zijn we in Oostenrijk geweest. Maar toen hebben we zulk slecht weer gehad. En toen zeiden we, nou, volgend jaar dan gaan we een beetje dichter bij huis. En jullie overnachten in de bed and breakfast, in de bed en brochjes, zoals wij in Friesland zeggen? Ja. Nou, wat vind je van de provincie Friesland? Lijkt dat nou ook een beetje op dat poldergebied daar in Zuid-Holland? Ja, gedeeltelijk wel, maar dit is nog ruimer. Zuid-Holland is veel dichter bevolkt. Wat zit hier nou voor op je fiets? Dat is, noemen ze Abeltje. Dat noemen ze Abeltje. Dat is een fietscomputer. En die hebben we vanmorgen dat was erbij inbegrepen bij de fietstocht. En die geeft dan de route aan. En hij geeft ook tevens nog de toeristische punten die we voorbij gaan. Je krijgt informatie over waar je langs fietst? Ja. Nou, dan is hij dus, de Abel. Jullie systeem. Ja. Dat krijg je mee bij deze tocht? Dat hoort bij deze tocht? Ja, per 2 mensen krijg je zo'n Abeltje mee. En dat... bij ons arrangement was dit inbegrepen bij de prijs. Ja. Ik heb begrepen dat dit ding ook informatie geeft. Dus waar jullie zijn, er is iets aparts, iets toeristisch. Ja, er staat iets van cultuur en een programma van kunst en een programma van geschiedenis. Dat kan je allemaal apart intoetsen. Ondertussen lees je wat je ziet, zal ik maar zeggen. Nou, wind je mijn oren, Leo. Dit is Friesland. Ja, dat is mooi. Het is ook heel mooi fietsen hier, hè? Ja, dit is wel, en jullie zijn wel echte fietsgekken, hè? Begrijp ik wel een beetje. Veel fietsvakanties nemen we wel, ja. Ongelooflijk. Ja. Wat hoor ik nu? Ik hoor van alles hier in deze groep. Gefietst in Thailand ook? In Thailand, vorig jaar, ja. Een fietstocht gemaakt door Thailand? Ja. Goeie. En dat was vanaf Bangkok. En toen gingen we zo naar het zuiden, toen naar Phuket. En ja, daar zie je ook echt de kleine dorpjes, hè? Ja. En gewoon het Thaise leven eigenlijk. Ja. Dat is wel eigenlijk ook wel waarom jullie voor de fiets kiezen. Dat je dingen veel beter kunt bekijken, beter je kunt opnemen. Ja, je ziet eigenlijk meer, hè? Ja. Even een pauze bij uw fietstocht. Zij kan even wat drinken. En mijn heerlijke elektrische fiets is leeg. En wat treffen we bij het Zeelientje in Molkwar? Of all places, Johannes? Een oplaadpunt. Een oplaadpunt, ja. Sinds
hebben wij een oplaadpunt. Alles wat ik hier nou verwacht hier, dat weer een oplaadpunt. Ja, nou, er zijn steeds meer mensen die dus een elektrische fiets hebben, krijgen ze jou dus. En ja, wat is heerlijker dan een bakje koffie of even wat eten en de fiets opladen en je kan weer een volle moed weer verder. Ja, dat oplaadpunt, dat maakt een deel uit van een breder project. Ja. Hier bent net het enige oplaadpunt in de provincie. Ze zijn bezig met ja, er zo'n een stuk of 30 oplaadpunten in heel Friesland komen. Ik geloof dat er nou een 20 binnen, dus dat zit lekker op. En er is een brochure van en de provincie Friesland die stiept dat. En ja, zo kan je dus van oplaadpunt naar oplaadpunt. Kan je dus toch zorgen dat je de hele Alverstedentop fietsen. Jongen, het is ideaal, die hele Alverstedentop op een elektrische fiets. Ja. Dat is trouwens een idee. Liet die Alverstedentop dus organiseren die voor alleen nog elektrische fietsen. Ja, zo dat Dan kan ik het ook. Ja, geweldig. En het is nog gratis ik. Het kost er helemaal niks. Het kost niks. En heb je ook in de stad Bangkok gefietst? Ik heb toevallig in de stad Bangkok gefietst, Ja, wij hebben... afgelopen winter. Maar dat is wel een sensatie natuurlijk. Ja, onze fietsenverhuurder, dat was een man uit Bangkok en die zegt, dat wil ik voor jullie organiseren om een keer s'avonds daar in Bangkok te fietsen. S'avonds in de stad. Ja, s'avonds. Dat is helemaal bijzonder. Toen hebben we daar ook op de stoep eigenlijk ergens zitten eten, al Thais eten. Dat was heel leuk eigenlijk. En, ja, alles gebeurt ook op straat Alles is eigenlijk. op Hè? straat. En je kunt fantastisch eten daar op Ja, straat. ja, dat is heel gewoon lekker. hartstikke goed. Hè? Dus er staan al heel wat kilometertjes op. Ik fiets eigenlijk alleen als het vakantie is. En voor de rest komt die fietsenschuur niet uit. Nee. Het avondje begint. Abeltje begint. Hij gaat een toetertje. Wat zegt Abeltje? Abeltje meldt de nadere hinderlopen. Nou, dat werkt. En dat geeft hij aan, stadje aan het IJsselmeer. Maar het is een heel verhaal. Want dat, Ja, we gaan stoppen, want dit ga je niet fietsend lezen, zo'n verhaal, volgens mij. We gaan even stoppen hier. Maar dat is toch gek. Als je bij Hollanders op een paard binnen en je binnen Fries, heb je toch de neiging om het Zelzik nog even nu te lezen. Maar hier spreken ze dan weer een eigen taaltje op een heel klein grondgebied waar het Fries eigenlijk toch weer wat anders klinkt. Een beetje stadsfries eigenlijk. Een dialect ook. Ja, je kunt het een dialect noemen eigenlijk. Een heel eigen Hilpers dialect is het. Ja. Dat kom je in Friesland van meer tegen, dat je denkt van hé, die spreken toch weer net iets anders. In Franeker spreken ze anders. Dokkum weer wat, Leeuwarden, allemaal de stadsfriese varianten van de Friese taal. Ja. En waar we nu zijn is Zuid-Friesland. Daar spreken ze het Fries ook weer anders dan in Noord-Friesland. En toch is het officieel één taal. Ja. Ik lijk wel een onderwijzer. Machtig. Ben ik een beetje een goede Je leerling. bent een goede leerling. Nou, ik voel me net een soort VVV-gids nu, maar dat ben ik dus niet. Nou, de haven van Hielpen, hartstikke mooi. Hinderlopen, Hielpen in het Fries, hè? Dat wist jullie, ja. Ja, het is Hielpen in het Fries. En we zijn nu bij de sluis. Bij de sluis staat Orne. In het Nederlands laat hij zich Onno noemen. En die gaat even de sluis openen, want er liggen 2 kanovaders voor. Dus jullie treffen het. Nog maar hier op een Orne. Oh, dan hebben we straks even een vrijwilliger nodig die even het klompje in het water laat zwengelen. Dat doe ik wel even. Ze moeten een eurotje betalen. Ja? Eurotje betalen. Oké. Kok gaat het klompje pakken. Dat je het even met hun regelt. Een eurotje per persoon. En dat zullen ze in het Duits machen, niet? Oder verstehen sie niet? Nein? So, das müssen Zijn sie... nu in Holland? Ja. Als ik in Duitsland ben, moet ik ook... Ja, maar Duits ist eine Welttaal und Holländisch nicht. Ja, daar komt hij hoor. Da ist doch gar nichts drin. Ach, ja, das ist sind zwei, ja, sehr. Dankeschön. Dankeschön. Mooi. Ja, hier met het ding. Goed zo. Goede vaart. Zo, Nou, daar gaat hij, hè? ja, eerst vullen. Ja, hij is vullen. Hij moet even vullen. Hij moet vullen. Nou, dat rint mooi. Jawel. Heel goed. Ja, en dit doe ik al 300 hier, kan snijden. Dat zoekt die gek vregen. Er kunnen nog veel te vragen om komen. Ja, 300 hier is wat te lang, maar dat doet het net. Dan is je een bekende kopman en Kan wel? heel. Jawel. Ja. Zo nou wel. Ja. Maar het hoe is lang- leuk om te doen. Hoe lang doet het al? Tretje hier. Tretje hier? Zitten we al hier, maar al die wettersporters. Ja. En dus elke keer weer hartstikke leuk. Maar hier een typische mooi waarhaven, hè? Ja? Ja, als het mooi waar is je druk. Dan is het kijk Volendamse nou. Ja.
Hè, dus, maar ik neem het mijn Petit Saint-Tropez zo nou en dan. Petit Saint-Tropez. Ah oui. Maar oui. Oh no. ja, maar ja, goed, maar dan ben ik 'winters. 'Winters ben ik in Zuid-Frankrijk. Ben je dan in Zuid-Frankrijk? Ja. In het weer? Ja, maar dat wel. Ja, dat mag. Ja, dat vind ik leuk. Maar wat doe je in Zuid-Frankrijk nou winters? Oerwinter, hè? Echt letterlijk oerwinter? Ja. In Saint-Tropez? Ja, nou in de buurt, Saint-Maxime eigenlijk. En wat heeft er een groot hoest in? Nou, mijn zus had een hoes, dat zie Je zus? je op jouw maanden leeg en dat moeten wij even beheren dan. Dat is geen straf? Nee, dat is geen straf. Nee. Nee, en dat is ook vaak mooi waar, hè. Toch prachtig. Dat mag dat mooi, man. Ja, zeker. De sim is hier wat bij die haven. Ja, precies. En winters in Saint-Tropez. Dat zei iets. Het is natuurlijk een uitdaging ik steeds verder. Van, kennen we het, kijk zo'n mooi maatje, hè? Zo luxe, mondain zo nou en dan, als in Saint-Tropez. Ja, hij hem wel het idee dat hielpen wat modern wezen mat? Het moet wel kennen. Want de boten die hier komen, zijn altijd vaak wat duurder boten. En daar binnen moderne mensen bij natuurlijk. En ik verwacht je dit een beetje. En we werken klantvriendelijk. Wat verwacht het de jonge duistere recreant, maar de boten die hier lezen, Ja. van een haven? Waar mag je dan over doen? Wat moet je sowieso wezen? Het sociaal is heel belangrijk. Als de mensen iets willen, speciale wensen, dan doen we daar. Als ze bijvoorbeeld een liedsigheid, iemand gaat een boordverkeerpje en die wil havenmeester een stofzuiger van mij. Nou, dan krijg je mij een stofzuiger en dan kan die man die boord mooi schoonmaken. Of wat, nog verder, een strikijzer. Heb ik wel een keer uitgeleend. Ja, we beginnen heel vier. Ja. Het gaat dus met name om, het gaat om de service, Ja. maar je verkeert dus ook een beetje het gevoel. Absoluut, ja. Want 80% van de mensen komen hier steeds weer rond. En zullen we de boot naar terug litten? Lijkt me wel handig. Ja, want hoe zinken ze? Die Duitsers zijn wel betalen. Ja. Nou, komt u nou. Kom eens al, ja. Dan mag het alleen. Wat een leven. Ja, ik vind het geweldig. Ik pik maar ik helemaal mooi maken, joh. We zitten op Het jouw is fjouwer Het is jouw roeren. Ja, het is borreltijd. Hè? En wat voor werk doe je? Ik sta in de slagerij. Ach, Mijn man was altijd slager en mijn man is op jonge leeftijd gestorven en ik ben in de winkel blijven werken. Wat was jullie eigen winkel? Dat was onze eigen winkel, maar nou niet meer natuurlijk. Nee, dat bedoel ik. Ja. Nou sta ik bij een neef van me. Maar het is nog wel dezelfde winkel. Nee. Ook niet meer? Nee, want ik woon op Rijpwetering en de winkel is op Zoeterwoude. Dat is 15 kilometer bij elkaar. Vandaar die elektrische fiets. Ja, nee, nou begrijp ik het. Ja. Jij moet naar de slagerij. Jij moet 15 kilometer fietsen. En dan ga ik op de fiets. Maar ben je dan ook zelf slager? Ben je gediplomeerd slager? Nee. Zelf? Gewoon achter de toom op vleeswaren snijden Ja, en klanten helpen. Maar je man was dus echt een slager? Mijn man zeg was maar. echt slager. Slachten jullie zelf ook Ja. zo? Ja, hè? Worst maken, hammen maken, alles. Maar dan ploft zo'n hele zaak in elkaar dus. Dat zijn Ja, als de toch- man eruit gescheid. Was hij jong? Was hij jong? 53, ik 53. was 50. Ja, dat is veel te jong natuurlijk. Ja, het wordt niet gevraagd. Nee, dat is nee. Maar dan staat de tent wel op een kop of niet dan? Staat je Nou, leven op een kop? Nee, we Niet? hebben het aanzien komen, dus we zijn er al eerder uitgescheiden. Oh, je had de zaak al van de hand gedaan. Ja. Maar ja, daarentegen hadden we een grote worstmakerij gebouwd. En toen werd hij ziek. En dan, dat moet je allemaal lenen. En dan ben je een beetje, Echt een eigen worstenmakerij? rookworst, rauwe rookworst. Zo. Leverworst, bloedworst, tongenworst. Dat is leuk hoor. Dat is leuk man. Bed and breakfast. We zijn gearriveerd. Goedemiddag. Goedemiddag. Lekker gefietst. Dit is Kobi. Goedemiddag. Kobi, wat had je al voor hun in de aanbieding? Nou, ik heb twee prachtige mooie kamers voor ze. Dus maar de fiets hier wel eventjes deel zetten. En dan de koffers, ik weet niet of we die gelijk al mooi willen. Of de eerste kamers even zien willen. Ja. Staan jullie al een Ja, beetje sorry. Fries? Kobi zegt net, de koffers zijn ze kwijtgeraakt. Dus die krijgen jullie de eerstkomende week niet weer. Maar de kamer staat wel klaar. Je hebt wat Dat is wat ze eigenlijk zegt. Hoe best erbij komt om zo'n bed in Brogje te beginnen. Het is daar gewoon zo rond inderdaad. Het is begonnen met een camping. Hier een camping Ja, want ik bij. zie hier ook wat caravans staan Ja. achterop. En dat wie er eerst. Dat weer de eerste. Het begon met 5 tenten. Ja. Toen mocht dat een beetje meer. Dus 10 tenten worden. Ja. Toen 2 hutjes. En toen ben het 6 hutten worden en de bed and breakfast er Ja. aan bij komen. Ja. En hoe lang is dat bed in Brogje hier nog? Dat is nou 4 jaar hier. Dat is 4 jaar hier. Ja. En hoeveel kamers had je dan? 5 kamers. 5 kamers. Ja.
En hoe rent dat nou? Nou, dat rent als een trein. Ja? Ja. Weekend is alle weekend vol. Nou ja, tweede week is het dan wat rustiger, maar vorige week man je weet ik in één keer weer vol. Maar je hebt er nooit geen seizoen van. Als ik hier om me heen zie, dan zie ik de kiten, de ziel van de kite. Kiten is belangrijk hier, hè? Ja, het wordt hier een heel soort dient. We hebben een heel soort mooie kitespots bij Warkum, bij Hilpen en bij Mens. En men krijgt hoe de wind is, wat ze dan kiten kennen. Maar het is al hier vlak in de buurt, dus ze kennen alle kanten op. En voor mij belangrijk, want ik is hier een nachtje. Ja. Kitesurfen, dat is een belangrijke activiteit hier in de buurt van Hilpen. Nou, dat is appeltje eitje, je pakt zo'n ding, zo'n tuigje, je gaat op een plank staan, het apparaat laat clear, de wien eronder en hartstikke idee, dat geert. Mooi net dus, hè? Ik weet onder andere wat er met Cornelis Terpstra gebeurd is. Ik mag je daar net aan weg. Maar dit hier, dit is Ryan. En Ryan is een kitesurfer, toch Ryan? Ja, zeker. Hoe lang doet dat al, man? Nou, ik doe het kijk een uur, maar het gaat wel goed. Is het goed? En lees me nou eens uit, wat is er nou zo leuk aan dat kitesurfen? Nou, de hest je verschillende boards en kites heeft verschillende maten. Kies ik verschillende stunts met doen. Ik kies heel hoog springen met grote kites en nou, maar sommige kites kiest wat meer roentjes draaien en ja, het is wat verschillend. Er zit een heleboel elementen in. En leert het die zelf gewoon? Nee, denk ik, krijg les, denk ik, hè? Ja, ik heb les aan. Ja? En nou zoek ik meestal filmpjes op het internet, hoe ze het dorsten zijn. Wat is juist de techniek al? En dan probeer ik gewoon eens wat uit. En zoek ik wel dat het lukt of net. Ben je maar een paar vrouwen op een pad, vinden ze dat je de koffers wel sjouwen kennen. Je kunt hem ook zo naar boven sjouwen als je dat wil. Maar... Jij gaat helemaal niks naar boven sjouwen, kok. Zit de hele fietstocht zit hij tegen mij aan te kletsen van breng je mijn koffer naar boven. Dan is het zover, dan gaat hij naar boven. Niks op je. Het zie je, jongen. Dankjewel. Nou, kok, alsjeblieft. Veel plezier. En dan haal je die koffers boven. En dan moet ze er weer waaien. Kan ik nog een keer helpen? Leuk hoor. Jongens, wat dit ding is zwaar. Hoe kan? Dit is van kok volgens mij. Oh, verschrikkelijk. Die fietst net een halve sterren toch? Die fietst een 20 sterren toch minimaal? Ik weet niet wat ze ermee doen, maar... Roelof. Volgens mij... En dit doe je toch alle... Dat doe je maar. Ja. Dit doe je toch alle dagen? Dit doe ik alle dagen. Ja. Jim verzwaar je dus... Want ik vreeg je me, die mensen zijn aan het fietsen. We hebben die koffers, man. Ja, nou die worden dus de roos opgehaald. En dan brengen wij ze dus naar de plaats van bestemming van het hotel. Waar de mensen dus overnachten. Ja. En daar krijgen ze de koffers. 's Morgens om 9 uur moet de eerste koffers opgehaald worden. Ja, en het gebeurt zelfs wel dat we het zo tegenaan moeten vliegen, want dan moeten de koffers om 1:30 er wezen. Want dan willen mensen naar huis toe. Maar dat snap ik soms niet, want ze hebben vakantie. Maar ze willen dan ook zo snel mogelijk naar huis toe. Je wist toch wat wel het leukste van vakantie is, Roland? Ja. Dat is thuiskomen, jongen. Dat is altijd zo. De fietsers gaan van Bert in Brochje naar Bert in Brochje. Hier zijn we in Lutje-Lallem in Frenscher. Maar een heel bijzondere Bert in Brochje. Ik zal dat eens even checken hoe dat precies zit hè, bij Tjeerd. Ja. Bij Maya, uit Lutje-Lallem. Ja. Want Jim toch dat al, je zei, het roept hier heerlijk. Vaske ballen, alles is vers. Er is net fijner dan vask. Nee. De ene dag bakken we een witte ballen, de andere dag bakken we een bruine ballen. Nou, bij Jood een bruine bal ontbijtje. En hij piepte dat hij is klaar. De ballen is klaar? Dan kunnen wij nou maar de ballen nog op. Ja. Lekkerder is het net. Zo, hij dampt erover. Hij dampt man. Ja, even aankoelen letten. Nou. En dan kunnen we ondertussen even sinaasappels persen. Want ik vers sinaasappels. Ik vers. Hoe lang doet dit nou al, dit Bert en Brochje het zeer? We zijn nou hier aangekomen. En hier, en waarom doet het? Wij hier in de rondte. En wij mogen graag met mensen omgaan. En dat is heel plezierig. En vroeger had ik een praten mensen, maar dan ben je altijd gejaagd en stressig. Want dan komt het even mij uit de transportwoord, toch? Ik kom uit de transportwoord. En het is wel heel wat anders, hè? Dat is ook een verslaving, transport is ook een verslaving. Ja? Maar dit is iets heel boeiends. Mensen hebben vrij, die willen mooi vakantie, hebben goed zin en
Nou ja, die willen wij graag naar het Zandmaatje. Dat is toch wel een enorme stap. Hè? Dat is een hele grote stap. Maar ergens is er een moment, beste heer, dat ze zegt, nou doe ik dat. Kies dat moment, wat wie dat moment? Dat ze zegt, nee, dit wil ik. Nou, dat weer ik hier een paar jongens en die woonden in transport. En later zei je, nou nee, we doen het toch maar net. En ik kreeg uiteindelijk geen ongelijk, ja, dat is heel stressig. En toen zei ik, nou dan gaan we transport afbouwen. En we zien wat oors. Ja. En Maya die had er een dagtaak om. Ja. En ik had dan nog een heel beetje transport. Dat kokkerel, hè? Hier ziet dat ook al in, dit is... Nou, het ziet er altijd wel in. Alleen tijdens het transport gingen we daar nooit tijd voor. Nee. Dus dat is er nooit gekomen. Dan weer een snelle hap onderwijs en terug. En terug, ja. Hier hebben we een keukentje, Jacques. Ja. Ja. Het is een keukentje. En dit is een kamer. Dit is het hinnenhok. Nou, dit is echt een familiekamer, hè? Dit is een gezinskamer. Je krijgt Ben en de ouders bij een wel dicht op een andere op één kamer, maar het is een gezinskamer. Ja, het wordt ook veel gebruikt voor vriendinnenweekenden of weet je wel dat ze familiedagen. Ja, van zulke soort dingen. Ja. En dan vinden ze het ook leuk en daarom een kippenhok, dat tokt allemaal. Tokt allemaal. Het hinnenhok, oké. Ja. Maar je kreeg even help, want toen kwam er een televisieprogramma en ik hoorde zeker geen deelnemers vinden, die zei wel hiermee mijn hand. Bouwen XXL weer dat. Ja, de verbouwen is XXL. Ja. En we hebben er geen hulp van hoor, maar we moesten wel tempo maken om binnen bepaalde tijden wat kleer te hebben, wat mooi programma mooi komt. Tjeerd en Manja zullen deze enorme klus voornamelijk zelf gaan klaren. Zien ze dat wel zitten? Het is een hele onderneming. En je moet toch wel verstand hebben van het gebouw waar je mee bezig bent. De boel moet niet eens storten. Wij worden vregen en van een bed and breakfast is het heel mooi als het een beetje naar bekendheid krijgt. En die publiciteit, daaromheen, dat is eigenlijk de hoofdprijs. Dat weer de hoofdprijs. De mensen onthouden toch wel een naam. Nou, dat ziet er fantastisch uit. Zie je, toen is maar de ballen, jongen. We zijn aan het balbakken geweest. Hier is de warme ballen van de morgen vast. Dat is helemaal vast. Geweldig, dus geweldig. Dat moet lukken. En dan hebben we daar nog suikerballen en roggebreed. Nou, val aan. De binnen wordt daar. Wow. En dit? Nou, het is heel prima zeer. Nou. Misschien nog melk erbij? Ja, nou, doe maar een glasje melk. Oké, dan nog even gelijk. Nou, ik zal eerst eens even wat zeggen hoe dit opreciëren. Oh. Hoe mooi hebben ze dat maken voor u? Heb je dat voor je dingen speciaal? Ja. Nou, ik heb het toen om vregen, ja. Waarom? Het had wel niet je deur, hè? Ja, die kaartenkoeken heb je op, nog? Kaartenkoeken, ja, een hartstikke sterk een keer. En ik wil die mensen heel graag bedanken dat het zo mooi maken is. Ja, nou, dat vind ik dan ook wel weer sympathiek. Oeh. Dus. Dat heb ik dus, zag je dat, Geert? Dat heb ik weer, Geert.